ik ben hier nog nooit op het strand geweest. Ik heb nog geen tempel gezien, hoewel ik dat prachtig zou vinden. Maar ja, als ik moet kiezen tussen een tempel bezoeken of hier weer zoveel dieren helpen, dan kies ik er toch voor om zoveel dieren te helpen. Het is voor mij heel lastig uit te lezen wat ik nou zo leuk aan beesten vind. Ja, ze zijn gewoon heel lief en ze hebben al hun eigen karakter en kunnen soms heel eigenwijs wezen. Ja, ik kan me eigenlijk niet voorstellen dat mensen beesten net leuk vinden. Eén, 2, 3, 4. We binnen weer 4 kittens behoed voor het leven op stritten. Wij binnen hier 16 dagen lang om mij te helpen met een sterilisatieactie. De katten worden vangen en worden steriliseerd en castreerd. Soms vangen we ze zelf in de jongtijden en soms worden ze hier gebracht. En daarmee willen we voorkomen dat er nog volle meer katten bij komen. En dat ze gewoon een gezonder leven hebben en meer rust hebben. En voorkomen dat ze overlast veroorzaken, waardoor ze wat ondienen worden. Hallo, hallo. Ik kom even naar jou kijken. Ja? Lekker in de rotzooi gezeten, hè? Het ziet er niet uit, maar je wondje ziet er goed uit. Ja? Er zijn een paar dierenartsen hier op het eiland, maar die worden heel slecht bezocht door de mensen. En ze laten liever de dieren doodgaan als dat ze dus zelf zo'n zwerfdier oppakken en ermee naar een dierenarts gaan. Dus vandaar dat het toch allemaal op het asiel neerkomt. De honden die hier op het asiel zitten, die worden gecastreerd en steriliseerd, zodat ze een betere kans hebben op adoptie. En de honden die hier gebracht worden terug mensen, die steriliseren we om te voorkomen dat wij 2 keer per jaar hier al die pups krijgen. Ik hoop voor deze pups dat deze naar Friesland kunnen komen, zodat we er weer een nieuw plakje voor kunnen vinden. Want hier hebben ze totaal geen kans op herplaatsing. Want de meesten, die nemen, als ze een pup nemen, dan dumpen ze na een jaar meestal weer. Dus ja, voor zulke hondjes, heel soms kunnen ze naar Friesland en dan hebben ze kans op een mooie toekomst. Als ze net die kant op kunnen, dan moeten ze helaas euthaniseerd worden. Deze katertjes hebben geluk. Ze zijn ook heel erg lief. Ze zijn door een van de vrijwilligers die voor mij hier was, van de dood gered. Met heel veel moeite opgeknapt. Nou maken ze het prima. En er zijn mensen in Nederland die ze willen hebben. En dan horen wij ze, dat is wettelijk verplicht hier, gecastreerd af te leveren. Dus ze worden eerst gecastreerd en dan mogen ze over een paar dagen naar Nederland. Als we hier binnen voor een sterilisatieactie, dan helpen we altijd mee om de katten te vangen. We gaan een paar keer in de week naar verschillende plekken om te voeren. En als er dan wat rint zonder geknipte eer, dan proberen we die niet in te vangen. Het is heel erg nodig om dit te doen. En soms lijkt het wel heel zielig en het is soms ook wel heel spannend. Of een kat wel of net in het bakje terug te komt. Maar het is gewoon heel mooi om een kat te vangen, zelf schoon te hebben dat hij steriliseerd wordt en dat ze hem dan ook weer vrijgeslitten. En dit is de poes die steriliseerd is, dus die maakt nou weer los. En daar is ze vast wel blij mee. Die moet nog alles sieperen. En die ook. Wordt
hoor, dat is lekker knorren. Nou, dit hoentje wat we kregen toevallig zien kwamen, we een tijdje geleden voor pensioenhond weer. En toen de eigenaar verteld werd dat hij de helft van de prijs eerst moest betalen. Toen is hij nooit weer komen en nu zeggen we hem hier. Helemaal bang en waarschijnlijk oer of futskopt. Dus het is super dat we hem nou hebben. Wat goed gedaan!